Guten Tag, het goed in jullie wat zijn. Ik vraag me dat ik wel met dat met jullie plotig en gleich designiere een boodschap video's wat we maken en dat heet zich dat Evangelium in 10 Vied. En dat laatste video heute met een schwaar titel en rechte woorden van de boodschap, wat het meint, aber dat is het Evangelium, de gospel op Engels daar weer. Aber das Evangelium in 10 Vied werkt davon vertalen. Das erste Wort, was wir brauchen, ist live. So, das Wort live ist sehr von gebruikt deze deel. En die mensen die gaan het met verdriet en die leven dat hebben een beetje te doen met bloos met feilung of met en die christen die gaan het bloos in kop dat het is bloos eenmaal bloos de rechte dingen doen. Don't worden zich feilt, bloos de rechte dingen doen, dort is live. Okay? Aber live ist wirklich mehr als dort. Live ist nicht bloß die rechte Entscheidung merken, aber live ist live der Feilung und alles der Mank, der kostet nicht in 9 Dollar. Der kostet nicht bloß sein, dass live ist bloß die rechte Entscheidung merken. In der Vers, was die meisten Menschen weiten, ist der Vers in Johannes 3,16, das sagt, Gott liebt die Welt so sehr, dass er schickt in ihnen sehen, wer immer an einem wird leben, der wird leben haben und wird nicht brauchen für immer in der Halle oder für immer verdammt sein, right? So, live ist ein interessantes Ding und das ist ein großes Ding, das ist ein sehr wichtiges Ding und das ist sehr wichtig, dass wir weiten, was live wirklich ist und wo Gott uns leben hat. Und ich glaube, in Römer 4, Vers 8 sagt es, dass es wie eine eine Sinn wird, dann starft er. Und er sagt, das ist live. Es wie nach einer Sinn wird, dann starft er für uns. Es wie nach einer Sinn wird, es wie nach fragt werden, es ist wie nach dort wird wieder, like, der starft für uns und wisst dort, dass wir haben nicht nur am Herzen daten, nicht dort daten, was er will haben, und nicht mal nach am Sachen, und will nicht mal am, dann starft er wegen für uns. Und es ist nicht, dass er dachte, oh, das ist die rechte Entscheidung. Ich gleich den Menschen nicht sagen, ich kann nicht schlecht leiden, aber ich will jetzt das rechte Ding zum tun, so ich will für ihn sterben. No, ich glaube, die Bibel actually sagt, dass er hat ein Leben, das ist Compassion, und das hat all das Demand. Leben, wenn die 1. Korinther 13 lesen ist, dann kannst du sagen, was Leben wirklich ist. Und die Menschen brauchen Versen sein, was es stimmt, machst du, wenn du was Leben hast. Wenn du das nicht hast, dann hast du nicht Leben. Aber Leben ist. Gott ist live. 1. Johannes vertalt von dass Gott ist live. Die kostet nicht, Gott das nicht bloß leben, er ist der live. So, ich will ein bisschen erklären auch von live in Epheser 3,17 sagt er, dass die Mats gegründet sind in live. Unsere Werke sollen wirklich in live sein. Das sagt davon, dass wir sollen untereinander leben, aber das soll den Grund sein. Die Werke sollen in leben. Und warum von der Live? Dann der nächste Vers 18, in Vers 3, 17 vertalt, dass die sollen gegründet sein in Live. Und alle Menschen lesen bloß, dass Live untereinander. Die sagen, oh, jemand untereinander leben. Aber der sagt, die sollen in der Werke, jene Werke, deep in dieser Live gegründet sein. Und warum von der Live? Und und dann der nächste Vers sagt er, wem seine Live je sollen die Grenzen sein. Und dann sagt er in Vers 18, dann sagt ich wünsche, ihr könnt mal uitvinden, wo groß Gott seine Live ist. Wo hoch, wo breit, wo deep und wo groß und, und so wieder. Und so, der vertalt von, dass wir die Grenzen in Gott seine Live. Und dann in Vers 5, Vers 1 sagt er, dass es vertalt von, dass wir sollen die Offenbarung haben, dass wir Gott seine Kinder, geliebte Kinder sind. Nicht bloß seine Kinder, aber geliebte Kinder. Ich glaube, die Christen, die leben, die sind Gott sein Kind. Aber die weiten dort nicht, dass die sind Gott seine geliebte Kinder. Dass er liebt die seine Kinder und er ist sehr gut. Der hat sein Hort ganz voll von seinen Kindern. Das ist der Heron und der will das Beste für seine Kinder. Wenn wir das Menschen, viele hoffte Menschen,
Ouderen, veel hoofdje ouderen, kan zo goed zijn te onze tien, en geven wat fehlt, en geven wat de meine Frauen, en nog meer geven, en zo goed zijn jede dag. Hoeveel meer gelooft je niet dat God, wat ons gemerkt heeft, wordt ons leiden? Wisst ihr, dat alles wat God gedaan heeft, is wegen ons? Hij deed het niet voor zichzelf. Het is niet dat veel zo nodig, dat hij dat veel nodig, dat we moeten allemaal leven. Dat mensen niet leven, dat wichtigste in het leven is, dat we zullen God leven. Dat zag je in een paar, wo Jezus sagt tegen rijke man, die vraagt ihn, wat zegt dat je zoals je doen? En zegt het dat leef den Herr met de ganze hart, met de ganze ziel, met de ganze Körper, met de alle kracht. Dat is wat het gezegd zegt. Dat gezegd zegt, die moet God met alles leven wat die kost. Dus du blijft niet een beetje even, die kost niet een beetje onder even gewoon voor eerst en onder. Die moet die ganz hand geven naar God. Anders komt het hard. Zo, dat is wat het gezegd zegt. En dat is wat meeste christen het leven zo leven, dit leven, ze moeten God leven. En dan proeven en schoven en doen alles wat ze kunnen, te proeven God te leven. En met de dingen die doen. Maar weet je dat dingen doen als niet God leven? Die kost alle beste dingen in leven doen. Die kost alle mensen op de wereld feiten. Die kost alle mensen op de wereld, alle arme mensen kleider geven. Dat zeggen, je kunt eruit gaan. Van die kost het ganz schönste wies han. Die kost het ganz beste weer han. Die kost die leven opgeven voor mensen. Die kost die Luten verbrennen. Maar die niet lief has, dan is het voor niks. So een deel dingen wat we goed doen, dat meint niet dat du lief is. So de lief is meer als plus de goede entscheiding maken, als plus de draagte dingen doen. In Galater 2 vers 20 zegt het dat hij lieft ons en hij juist zichzelf op voor ons. Hij juist zichzelf. So lief dat juist zichzelf aan. So, dat Evangelium is niet bloos een boodschap wat du moet doen. En dat is niet dat du moet dat doen voor Jezus. Dat Evangelium is niet dat du moet Jezus nu volgen. Dat Evangelium is werkelijk een goede nieuwrecht zijn dat God leeft die. En daar heeft hij nog van eerste dag. En Jeremia zegt dat daar heeft hij nog immer, Jeremia 31 vers 1 of 3, dus daarom zegt het dat daar heeft hij nog van immer geleefd. En dan zegt hij, die zou zoeken dat dan zegt hij wat nog leef en nog meer leef en nog meer leef wat ik voor die heb. En dan God zegt tegen de Israëlieten dat ik heb nog immer geleefd. Ik zei dat niet dal je was. Ik zei je nog immer goed je was. Ik geloof de mensen, dal voor de mensen op deze wereld, die leven in zo'n leven waar die weten nog niet dat God in het leven deed. Ik geloof dat grootste ding, dat ding wat wordt mensen vrij maken, de waarheid wat mensen wordt vrij maken. Dat zijn mensen de waarheid wat die vrij maken, maar dat is de waarheid wat die weet wat die vrij maakt. De waarheid is dat God leeft die. En dat het terug is Eva. En die bruikt niet voor am schaffen om am proeven te leven. De goede ding wat die daar is, meint wirklich niet dat het leef is wat die has voor am. De leef van die dat zijn was, dat God die zo zei leeft. En don't wo die best, don't wo die hand is, en don't wat die nog was doen. Weet je dat, de heeft u vergeeft, die de zin Duits. Dat is een van de woorden waar ik nog wel van reden. Dat is vergeving. En die mensen hebben een hecht ziel voor mensen te vergeven, is wat God wil voor ons hebben. Maar hij leeft die, zoals God de wereld leeft. Het leven dat Jezus wil leeft. Jezus heeft hem de leef bewezen, maar God wil de dollar. Der wil de voeder wat de wil mensen doen. Hij is zijn eerste voeder. De sterkste boven is waar. En Jezus heeft hier op Eden hem de leef bewezen. Dat is een part van God. Nee, Jezus wir kraakt dat beeld van God. Dat is het einzige beeld van God. Dus niet een andere wat kan dat rechte beeld wezen van God, is bloos Jezus. So van die leeft dat Jezus weer live, God weer live, Jezus weer. God weer live van ons van over. Weer God, dat is wat du zegt het in Johannes 3:16 dat God live de wereld. Zo zei dat hij schaks in ihnen sehen. God live de wereld. Dat wir nicht, dass Jesus lebt und Gott wird der Dollar.
So, wou dat aannemen, dat du bist in je leven dat kind van God en hij gleicht die Säuer. Hij gleicht die hearts of God. Hij is this hearts of God today. En so, life is een grote ding. En ik bid dat we worden de openbaring gaan, hoeveel hij ons werkelijk leidt. En dat we dat worden aannemen en in dat leven. Die kost niet life geven, niet alle die life gekregen hast. Die kost niet dat geven wat du niet gekregen hast. Die moet eerst geld hebben om geld weggeven. Die moet eerst wat hebben om weggeven. Wenn die was te leven hebben, dan moet ze eerst de life aannemen, wat er voor die heeft. So neem dat aan. Neem dat aan dat die life die krijg in dat van je wat du niet goed spannend bent. Krijg dat daarmee wat du niet goed iets gedacht hast. De life die. En dat wordt die voor allemaal leven. En dat de life voor die hangt niet aan hoe groot die was opstaan. Die mensen blijven. Weet je wat? Ik wil me best ervaring vertellen wat ik had van God. Ik dacht, God, der würde mich strafen. Ik kwam kort in die dingen. Ik deed die dingen aardig. Ik had die dingen preach. Wat ik deed. De zin wat ik preach leven deed. Ik dacht, een dag, God würde mich strafen. Ik leer bloß, dat de straf wordt komen. Der würde sich voeren. Der würde mich überraschen. Alles wat wordt passeren in mijn leven. Of alles wat wordt passeren in mijn leven. Alles wat damit wordt geven. Dan wil ik zeggen, well, God had, dan wil ik naar God draaien, wenn du mich gestraft hast, dan wil ik opgeven. En ik dacht, ik heb me dat verdiend. Ik wou dat nog krijgen. En weet je wat? Op hem zei ik tegen God, niet door mij bloß. Hast du, was mal du je was, die wist dat du gestraft hast, die alle zeven, die dat verstaan, die was gestraft hast. Was hebben je dat krijgen? En dan proeft einer sich te verstärken. Ich mal lang verstärken, und dann proeft einer so lang getan, dass einer kann, und dann schließlich jaft einer ab. En dan gaat aan de ouderen en zeg ik, oké, nu word ik het aannemen wat mij traf. En dat is wat ik met God deed. Ik ging naar God en zei ik tegen hem, oké, nu doen we bloß wat hij was doen. Ik dacht, hij würde mich bloß überraschen. Hij würde mich vielleicht krank machen, meditieren. Alles wat wird passieren, oder? En dan, wat is wat God zei? Du bist ganz safe met mij. Nicht Angst haben für mich. Ich werde nie nicht strafen. En ik had die nog niet wild strafen. Maar als je dat van je week ben weer, en dat als je wat ik deed, hij had me nog niet wild strafen. Weet je wat hij wil? Hij wil me aanvoeden. Hij wil me goed zijn. Der maakt zijn arm zo groot op. Dan voelt hij me aan, en trekt me op en zegt te mij, ik lief die, en ik had die niet allemaal geliefd. En weet je wat? Mij had geen mens dat ook niet gezegd, dat hij me zo zou liefde, maar ik in de zin wat ik ben weer. Ik ben Christ, maar ik deed preach zin. En weet je wat? Dat is voor mijn hart. Dat ändert zich zo groot. Dat is wat het zegt in de Bijbel. Dat zegt dat dat Gode. God zijn niet genoeg, dat is wat die wat anderen. Niet dat je zaad. Dat je zaad gleicht die niet. Dat je zaad is niet voor die, dat is jeng die. Dat zijn don't hoeveel je zaad, die was nur vallen. Dat je zaad wordt allemaal jeng die zijn. En dat je zaad wordt die allemaal wel straffen, wegen die was allemaal kort komen. En don't wat die is. Deswegen sagt er, dat is de life van God. Dat Gode van God. Wo die wat goed zijn, dort wordt die anderen. Niet dat je zaad. En zo is het ook met mensen. Goed zijn u en ander. Dat is wat het andere is. Niet dat je zaad. Dat je zaad brengt plus angst. Dan hebben mensen angst. Dan leven in angst. En die mensen die leven in angst, versen God in zich. Aber Gott hat noch wieder gesagt, brauchst nicht Angst haben für mich. Ich bin die Gott. Ich will die Leute mir die bloß mal leben. Und das ist was er redet. Der raubt die, der will die leben. Der will die anvoeten, der will die Gott sein. Dort wird den Hart ändern. Wenn die dort was begreifen, dort was annehmen, das ist so leicht. Und der wird die jeden Tag, und der hat nach jeden Tag von ersten Tag, all der Welt gemerkt, wie die Gott. Hadden zich ook ganz fijn om dit goed die Gott zijn. So, Gottes Segen, en zijn we ons nächste Mal.